Beste dames en heren, deze column is in het plat. En deze column is in het plat niet alleen om het onderwerp van vandaag, maar ook eens om een lans te breken voor het dialect in het algemeen. Ja, een lans te breken. En desnoods een lans die blijft hangen in de plank voor de erpel van de Hollander die het niet snapt, maar lot voor ons doen in het plat. En hier volgt nu geen oproep tot chauvinisme. Hier volgt geen dictaat om Limburg af te scheiden en de voertaal Limburgs dialect te maken. Op geen enkele manier. Want laat voor eerlijk zijn, sommige dialecten hebben meer weg van een diagnose in het keel-halsgebied dan van fonotiek. Deze oproep strekt alleen tot taalrijkheid. Dialect moet blijven bestaan en niet alleen maar omdat ome Ed uit Warbig uitgelachen moet krijgen dat alleen maar op de PVV moet stemmen. Dialect is er niet om de tante Mia uit Broensum uit te leggen waarom ze het bejaardenhuis hebben wegbezuinigd. Dialect moet er niet alleen maar zijn om neef Peter uit Eelzer uit te leggen waarom er meer in de wereld is als Roda. Dialect is er niet alleen maar om de schoenmamie te zeggen: nu had eens 5 minuten de moel. Nee, dit is een oproep uit taalrijkheid. Een oproep voor taalrijkheid. Dialect moet blijven bestaan omdat er geen schoonere taal is, beste dames en heren, om in te vloken. Wie schoen klinkt als dialect dat ze elkaar uitmaken voor ongetapetseerd kelderloog, doe vrek de breimoel, scheefje trokken weijepool en schelle wikser. En daarom alleen al moet het dialect blijven bestaan. En daar zou ik cursisten kort in willen metnemen. Als ik mag metnemen terug naar mijn vroegste jeugd, ik moet een jaar of 7 geweest in het woord ergens in de Vloedstraat in Nut, bij een nong van mij, maar voor nu voor het gemak Ver zal noemen. Ver is een pseudoniem omdat hij eigenlijk Huub Clement heet. En ik heb van oom Ver heb ik het vloken mogen leren. En ik kan me nog goed herinneren, het moet daar onder in zijn werkplaats geweest in late jaren 70. En ik zie nog steeds de hamer naar boven gaan en neerkomen richting zijn doem. En wat toen gebeurde, beste dames en heren, een klankdicht. Een verhaal, een rijkheid aan klanken daalde toen op mij neer dat ik dacht, dit is de taal hoe ik me later in wil uitdrukken. Dit is de taal die ik nodig heb om te vertellen wat ik echt vind. De hamer rakte zijn doem en ik hoorde om me ver zeggen, God voor de God, God voor de God, godverdamme ze griezen neger. Ja, eind jaren 70, dat mocht toen nog, toen deelden we nog niet overal de Zwarte Pieten uit. Een prachtig allitererend dichtwerk. God voor de God. Hoe is Piet Paaltjes? Als Piet Paaltjes het gehuurd zou hebben, dit klankdicht, worden waarschijnlijk omgevallen van zijn eigen erectie. God voor de God. Wie prachtig klonk het. Of alle engelen uit de hemel neerdaalden in deze fantastische, prachtige opbouw van woord. God. Wie prachtig kon het klinken. Hoe waren Moelisch en Hermans toen er echt het te leren voelde. Een prachtig verhaal. Ome Huub ver verdient een lintje. Ik weet niet welk eremetaal Veldeke nog in de kast heeft liggen. En als ze geen eremetaal hebben, dan zeggen ze gewoon een rundje uit de plank die sommige van die voor de kop hebben. Maar geef hem maar een lintje. God. Want stel. Ome Huub ver, hou gezag. Potsverkaatje, slaak op mijn duim. Dat hou nooit die rijkheid gehad die ik heb mogen ervaren. En laat verdam met besluiten, beste dames en heren. Dat is de rij waarom we in ieder geval plat moeten leren kallen. Want plat is de taal waarin we het elkaar nog eens kunnen duidelijk maken. Want dat hebben we in deze tijd toch echt wel nodig. Dat we elkaar weer eens vertellen wat we van elkaar vinden. Dat we weer lachen met en om elkaar. En dat allemaal met de gerespecteerde relativerendheid die humor heeft. En samen met de warmte van ons plat. Toch? Verdomme. Het gij de goed maakt er een schoene avond van.